Frenscher is voor ien dag weer een universiteitsstad. De Rijksuniversiteit uit Grains is der Delstrutsen vanwege haar 400-jarig bestaan. Wij hebben een project organiseren waar wij 400 vragen verzamelen hebben. En daar jouwen we antwoord op. En een van de vragen die ging over het verschil eigenlijk tussen Grains en Friezen. Dus vandaar dat wij nu in Frenscher binnen. Er binnen colleges voor volwassenen, maar ook voor bijen. Welke vlag is dit? Gewoon. Hoe weet je dat? Want ik had allemaal van die mensen die demonstreren. We hebben zo'n vlaggen voor die, Oké. voor die oliewinning. Aardgas bedoel je? Ja, dat. Ja. Oké, en dit is de? Friese. Drenthe. De mobiele collegezaal van de Rug is voort ik een promotie van de universiteit. Natuurlijk, wij vinden het heel erg leuk als ik nieuwsgierig binnen, zich wat afvregen en dan misschien in de tak om studeren kunnen. Of naar een orenopleiding gaan. Maar wij vinden het wel heel erg leuk om de Universiteit van het Noorden te wijzen natuurlijk.